Wat een wetter van de morgen. Buien, bakken wetter en dan ruint het en dan valt het er ik zeg maar uit. Maar van de mietje kan meer en meer, de zinnen erbij en dan is het weer even noffelijk. Ja mensen, joen en vannacht buien, we komen ze op tongen, we komen ze op hagel, we komen ze op windsteden. Daartussen trok ik nog wel een aantal opklarings. En het eerste en de meeste buien denk ik toch wel in alle kustgebieden, westen, noorden van de provincie en letterlijk in het oosten. De temperaturen zijn al bij 12 graden en het waait letterlijk hut krijgt zuizend zon in het kust- en watergebied uit het westen waaien en het zuidwesten. En dus een waarschuwing van de wettersport, van het wetterhoud. Daar komt het in feite op de. En zeggen we dan naar het waar van morgen, dan zal het morgen de dag wezen, die begint maar een aantal buien, maar letter krijg ik dan wel eens even zinnen. En de temperaturen die liggen morgen de dag zomaar bij de 17 graden in het tonen genoeg. En de wind die zal matig wezen, vrij krachtig en komt uit het westen en het zuidwest waaien. Ja, in de tijd en nacht staat er gewoon meer en meer bewolking, maar kon ze bruin of soms ruint het stevig en vreed werd ik een dag en hak het uit het fruitsog hoe ruin en soms stevig ruin werd. Verder is een temperatuur om bij de 17 graden in. Sneeuwen, ruin, letter buien, misschien nog wel even wat zinnen, de meeste zinnen in het kust- en watergebied. En sneeuwen, een buikje, dan knapt het wat op. We maken morgen maar weer even in het waarschuwen.